ZVL. Omroep ZVL. Op het stadhuis van Terneuzen wordt vanochtend een wel hele bijzondere sleutelhanger uitgereikt. Daarnaast krijgt wethouder Frank van Hullen ook nog een bijzonder speltje opgespeld. Dit maakt allemaal deel uit van een actie van Team Linda. Dit is een groep vrijwilligers die zich elk jaar inzet om zoveel mogelijk geld in te zamelen voor de Ride for the Roses. Ja, super. Dit is al het derde jaar. Dus ja, mega trots natuurlijk. Wat ze allemaal bereiken en wat ze voor je doen. Bij de actie van dit jaar staat de Engelbewaarder centraal. Nou, we proberen dus ieder jaar een mooie actie te doen. Vorig jaar hebben we pennen verkocht. En dit jaar wouden we weer iets anders doen. Dus we hebben nu een engelbewaardertje. Ja. Eigenlijk heeft iedereen toch een engelbewaarder nodig. Voor de zieke Linda is de inzet van de vele vrijwilligers een lichtpuntje in zware tijden. Elke dag is een lichtpuntje voor mij en elke dag is er weer één. Ben ik er nog. En dit is toch weer een hele speciale dag? Heel speciaal, ja. Een van de engelbewaarders blijkt al van waarde te zijn geweest voor een van de vrijwilligers. We waren nog niet eens gestart met de actie. Maar ik had stiekem zo'n dingetje wel bij me naar mijn sleuteltjes gedaan van de auto. Op de 1e van januari van dit jaar. Waarbij je gelukkig nieuwjaar wens aan iedereen. En terug naar huis s'avonds. Het was donker toen ik terugreed. En het regende keihard. En waar ik in belandde, dat was in de greppel, in de sloot. Ja. Maar de engelbewaarder heeft je toch gered? Ik ben daar heel huis uitgeroepen. Niet één schrammetje. En met 2 kleine hondjes, niks. Geen pootjes gekneusd, helemaal niks. Dus dat engelbewaardertje geloof er niks van, maar deze werkt toen. Na het overhandigen van de eerste engelbewaarder en een speltje aan wethouder Frank van Hullen, begint het team zaterdag in Sas van Gent met het vervolg van de actie. Daarbij kunnen de speltjes gekocht worden door middel van het inleveren van statiegeldflessen. En daar starten we om 10 uur 's morgens met de hele bende, met een man of 9. Dus worden lege flessen opgehaald. Rijdt Willy met de auto en de kar, zodat we heel veel lege flessen kunnen verzamelen. En als die kar vol is, dan moet hij al die lege flessen in de supermarkt gaan deponeren. Ja, dat is een heel karweitje dan. Dus jullie gaan letterlijk geluk uitdelen in Sas van Gent? Letterlijk geluk uitdelen, dat hopen we in ieder geval wel, ja.